En ik denk dat december is, dan zie ik mijn familie op. Mooi moet doorzetten in de rolstoel. Nou, ja. Daar haak ik mee aan. Hè? Vrouw Wiebinga en vrouw Westra waren beiden al een aantal jaren in Bruggelenkamp. En dat mijn soort willen. Voor corona wieren ze alle dagen te vinden bij de dijstige activiteiten. En dat missen beide vrouwen in deze tijd zeker. Ik begin alle dagen was. Hé, man, je woont al. Ja, man, je man met bingo. Tijdje met je saus. Beide man jongen. Jongetjes sjoelen. Vrede jongen. En dat weet allermeeste skopje van de hele week snacken. Maar we jou of jou en al en jou was samen weer pas thuis. Ja, geweldig. Werkelijk, wie vervelend is nooit. Maar die corona, vreselijk. Hé, dan mocht het inkomen, de ben net. En nou, ik had in de beppers in Skof van het jong. Ik wil les in februari, die mocht alleen naar mijn dochter komen. De zoon heb net. Nou, ik vind het verschrikkelijk. Hé? Hij is geestelijk wel wat ongelegen. Ik heb precies hetzelfde. Ja, eigenlijk heel onwennig van de band en de band. Dat weet ik het allermeeste. Maar dan ben je dan bellen. Ja, dan ga je soms heel van jongens. Zo wordt het weer bellen. Ja, daar heb ik stem mee. Nee. Ik wist me eigenlijk nooit bedijt weer, hè. Zoals je wel dagen heen was, dan wist man je tegen dat. Maar dan ben ik naar het werk en denk, wat dat is nou joh, dat wist ik er niet meer. En vooral die weken dat we net in begonnen mochten. Dat weet al de meeste skotje vond ik, hè? Ja. Ja, zuster in mijn vluchtje, dat weer gebeurd. Ja, dat vonden we niet doen. Nee, ik hoop net dat bij mij meidje worden. Nee. Dat probeer het, hè? In het Westzwaarcentrum gaan een soort coronagevallen west. Vrouw Wiebinga en vrouw Westra hadden je beiden gelukkig nog net mee te krijgen hoor. Wel weer de ziekte in het directe omjouwing en had ze meestal verlen, die te dichtbij hadden stien. Eén en één triest. Ja, die konden er goed alle treien. Ja, dat vond ik verschrikkelijk, hè? Oh. Ja, die ene die had ik al 40 keer gekend. Ja. Hé, dan kan wel dit, nou, en dan mochten de band niet bij zes zeker, hè? En de band mochten net bij haar komen. Verschrikkelijk. Ja. En toen had die ene dochter erop halen, hè? Die Blaja, ja. En toen is ze naar Blaja gegaan en had ze daar nog 4 weken geweest. Maar dat is wat, hè? Als Sam mijn beste en dat hij bij die eigen band net kon doen. En daar bij de oplossing, ik had ze naar haar dochter gegaan in Blaja. Ja. En dan kon de laatste schotje haar even zwaaien. Troch de corona-uitbraak mochten de vrouwen een schoft lang haar kamer net meer uit. Een drege en eenzame periode. Nadat er weer verrommingen mogelijk waren, konden ze elkaar gelukkig weer zien. Nou, vooral mooi erbij. Ja. Hé? Midden en make-up, muisterrijen. Ja. Vooral bij Walda en mijn vriendin, heel lokken. Dat had u er wel rust gehad, ja, nou, dat is geweldig, hè? Ja, alle medisch. We gingen de kwartier toe aan hem en we komen jou even dus. Ja. Nou ja, dan was de hele met jong, hè? En toen koffie op tijd, hè? De zusters kwamen naar koffie. Ja, geweldig, hè? En we zwollen en dan had ik mijn schoonzuster al bellen. En mijn vriendin, en dat ene dat je kan. En dan was de ene bij man, die de alle kanteetjes worden. En het meeste prutten dan, ja, wat bel je, maar dat is heel los als mij naar praatste, hè? Ja. Ja, dat het bleek dat we kan, dat bij mij, nou, hè? Ik zou wat vertellen, ik loop een beetje wat ik zei zelf. Het was, ja, als we aanstaan werd, bij coronavrij is hier. En we zongen een feestje gehad in de zaal bij mij was. Dat zouden we heel mooi vinden. Maar dan moet er wel eventjes de zuster of het personeel even dan even goed in het centje zet worden. Want wat ik voor u dieren heb, dat is geweldig. In alle opzichten. Ja. In de tijd al we dus net een kant uitkomen. Dat het wel, dat vonden we wel geweldig wat ze voor u inzetten. Ja, je denkt er ook. En er ook, ja, best zeker, ja. Ja. Heb je een eerder gelegen? Nee, onbeslist. En dan net, ja, ik ben blij dat je bent. Ja, ik kan het hier zitten en door zij zongen hier. Ja, zo. Geweldig.